Hot and spicy. Biltong challenge. Mas kirimili. Hot and spicy challenge, guys. Oh, Hoe lekker man toe? los kan ons kyk. Ah, nou vat ze maar klaar. Iedereen toe gelijk. Dan gaat je hem voelen. Nee, bro, ik ga nog die ding zo geven. Dat komt zo met zo'n. Kan niet breken nou. Hij is niet zo. Je moet het niet lekker. Ja man, wacht, gewoon man. Zijn we wat is hij bezig met? Payment reminder, man. Wie wat is hij bezig met? Payment reminder, man. Wat is hij bezig? Ah, hoor, wat ik die daksteen? Waarom ben je daar net in, mijn broer? Dat is het dan. Lupa? Het brandt niet, mijn broer. Ayo je dong. Nou kwai no mo dito. Lekker nou net. Man na ruy u. Nalisaw sa public. Ya ini mo nga sablik. Akan mo dito. Jadi ko mo ni wusan. Stani. Yeah. Hou, Boulie, hou. Au bauli. Hoi, draai je oor, mijn broer. Kaya na di bar. Yo, vivo yo. Oh, tío. Yo. Nee. Ah. Hoek sweet jong. Nee jong. Stel maar je telefoon allemaal rond. Ah. Hoek sweet jong. Bauli so. Yo. Ga maar hier. Ah. Ma si dang man. Maak het eerst nog beter. Hoe kan ik bieten na? May lapas ani brand. Dat kan dingen alles keer yo. Serio. Yo. Als je papa het voor zo haastig gemaakt. Hoe haas to? Ons kijk voor jou, jij Kan druk. je altijd maar gaan in met twee goed vandag. Fatal tu. Ora man. Kaya mo na sit ay kung mag-help niya. Fatal tu. Waar man in, man. Ay no wat. Help mijn man, mijn broer. Iman pala ni. Iman pala ni.